Met Patricia Etnel, herkozen NPS-parlementariër, spraken wij over een aantal onderwerpen. Ten eerste, ze is er ook jarig geweest, gisteren 44 jaartjes jong. En zij krijgt sowieso de felicitaties van het totale team van Trishul televisie en radio. Maar we vroegen haar ook nog over een aantal actuele zaken. Met name het vraagstuk van onderwijs. Want dat zal vanaf augustus op het bord zijn van de NPS. Hoe moet dat nu met onderwijs? We horen niets over de inschrijvingen, over de hoogte van de inschrijfgelden. Tal van zaken die nu in place zouden moeten zijn. U hoort herkozen NPS-parlementariër Patricia Etnel. Het interview is vastgelegd door Raj Mahango. Patricia Etnel, herkozen parlementariër van de NPS. We belden u gisteren, maar u wilde het alle stilte doorbrengen. U bent jarig geweest, ja. Gefeliciteerd. Hoe oud is mevrouw? Ze zeggen vaak genoeg, vrouwen willen niet graag over hun leeftijd praten, maar u bent een publieke figuur. Hoe oud is mevrouw Etnel geworden? Laten we alvast zeggen, ja, ik had een hele rustige dag natuurlijk. En ik ben 44 geworden. En that's it. En ja, het was leuk. Het was een leuke dag voor mij. Ik heb genoten op mijn manier. Ja. Ja. Ik zie heel veel attentie voor u vanuit social media. Wat doet dat met u? Het doet me heel goed, want dat geeft ook aan dat de Surinaamse samenleving die dankbaarheid toont. En sowieso die liefde, die warmte. En van hieruit wil ik ze ook allemaal bedanken voor alle felicitaties, alle lieve apps en alle berichten, messengerberichten. Maar ook de wensen, de positieve wensen, de kracht en ondersteuning die ze me geven voor het harde werk dat mij te wachten staat de komende 5 jaren. En dat doet heel erg goed. Dus ik ben ze allemaal dankbaar en van hieruit stuur ik ze die warme brassa's en bossies. Mevrouw Etnel, waar velen gedacht hadden dat het na de verkiezingen rond bepaalde personen, uw persoon bijvoorbeeld, een andere bijvoorbeeld mevrouw Matura en nog andere parlementariërs, waar het heel rustig rond hun zou zijn, wordt er heel druk gespeculeerd. Er worden allerlei functies aan jullie toebedeeld. Mogen we ook een reactie van u daarop? Ja, ik hoor zaken ook. Ik lees ook mensen die ook aangeven mevrouw Etnel wordt minister, wordt dit. Maar ik ga het weer zeggen, mevrouw Etnel blijft in het parlement. En waarom blijft mevrouw Etnel in het parlement? Omdat ik van mening ben dat het harde werk, de controle, ervoor zorgen dat zaken beter moeten gaan met Suriname. Dat ik vanuit het parlement die rol beter kan vervullen. Daarom blijf ik in het parlement. En ik hoop dat die samenleving sowieso dat begrip kan opbrengen natuurlijk. En alle functies die ze me geven, ik ben ze daarvoor ook dankbaar. Omdat ze daarmee ook aantonen van, nee, ze zien mevrouw Etnel groeien. En dat geeft een goed teken. Maar natuurlijk moet je als persoon weten waar je voor staat. Ik ben naast politicus ben ik ook moeder van 3 zonen. En dat geeft ook aan dat het voor mij belangrijk is dat ik ook voor hun toekomst moet kiezen. Ze zijn niet echt volwassen, die eerste alleen. Dus ik vind dat ik meer tijd in ze moet stoppen. En vanuit mijn parlementair werk kan ik dat enigszins doen. En daarvoor ga ik ook, want ik wil toch wel dat mijn zonen een voorbeeld zijn voor anderen. Weet je, ze hebben hun dingen, maar ik wil daarin investeren. Maar veel rust denk ik niet dat er zal komen. Want 29, als we mogen afgaan op de woorden van mevrouw Simons, dan 29 komt het parlement weer bijeen en zullen alle herkozen parlementariërs worden toegelaten. Ja, dat is waar. Dus 29 is dan de eerste vergadering van het parlement, van het nieuwe parlement. En daar wordt dan ook de voorzitter en de vicevoorzitter van het parlement gekozen. En daarna wordt er gewerkt, na 29 juni sowieso, aan het kiezen van de president en de vicepresident. En in augustus wordt dan komt er dan een nieuwe regering. En dan wordt het hard werken naar de begrotingsbehandeling. Sowieso ervoor zorgen dat alles een beetje rond is qua
zicht op de toekomst van het land. Want dan weten we van wat we hebben overgenomen, waar kunnen we naartoe kijken, wat mogen we verwachten, wat kan die samenleving ook verwachten van de komende regering. Al dat soort zaken moeten nog goed in place gebracht worden. Dus net als wat u zegt, de drukte is nog lang niet voorbij. Er zullen sowieso hele drukke dagen komen. Maar natuurlijk zorg je ervoor dat je alles in balans houdt. En daarom moet je dat werk dat je op je kan nemen op dat moment. En voor dit moment, wat je zegt van dit kan ik dragen, dat moet je nemen. Je moet geen zaken nemen waarvan je weet van het wordt veel te zwaar en je gaat het niet kunnen. Tot zover zeg ik het parlementair werk met het veldwerk, de contacten met het volk of met die samenleving. Dat kan ik en sowieso een sterke moeder zijn voor mijn zonen. Ja. En op uw 44ste had u dit durven dromen? Nou, ja, dat is een hele mooie vraag. Ik ben altijd een bezige vrouw geweest, een bezige jonge dame, altijd veel gedaan. Maar sommige dingen verwacht je niet. Als eerst was het voor mij een verrassing, echt zoveel stemmen. Ja, dat was voor mij echt van zo, Patricia, die samenleving geeft jou kracht. En ik was voor zeker 2-3 dagen echt even stil. Omdat je dat niet verwacht. Ik had het echt niet verwacht. Ik had echt niet verwacht dat ik zoveel stemmen zou trekken. Maar het doet je goed wanneer je ziet dat die samenleving in je gelooft. Het doet je goed wanneer je ziet dat die samenleving die roep van het moet beter. Die roep van we willen geen corrupte leiders. Die roep van we willen eerlijke leiderschap. We willen een beter Suriname. Dat de kiezer dat heeft gehoord. En ze geven mij ook die kracht om verder te gaan. Verder te vechten voor een beter Suriname. Want we zijn nog lang niet daar. Er zijn nog een heleboel hobbels die we zullen tegenkomen. En die we moeten overbruggen. Maar natuurlijk, met de kracht van die samenleving die ze me hebben gegeven op 25 mei, geven ze me ook het mandaat om voor ze te vechten. En ik zal er echt voor gaan. En natuurlijk, die Patricia, zoals ik het al heb gezegd, die kritische Patricia, die blijft. Mevrouw Etnel, waar we nu ook heel veel mensen over horen praten, of gewoon dat al een beetje aangegeven is door de 4 leiders. Maar we zien toch heel wat mensen hierover praten. En dat is dat de gesprekken die er nu gevoerd worden, los met de maatschappelijke groeperingen en andere organisaties, maar ook de huidige regering onder president Desi Bouterse met de leiders. De mensen die staan een beetje op hun tenen wanneer ze dat horen. Krijgt u ook die reacties? Natuurlijk, mensen die ze hebben van hoe kan dat? Waarom moet dat? Weet je? Hoe kan het zo zijn dat de leiders met Bouterse gaan zitten praten? Wat ik die samenleving wil aangeven is dat dit soort gesprekken eigenlijk zaken zijn die moeten gebeuren. Het zijn reguliere zaken wanneer de regering die nu aanzit weet dat er een ander team gaat komen, een team dat de verkiezingen heeft gewonnen, dan is het gebruikelijk, het is normaal, het hoort zo, toch binnen de regels van goed fatsoen, dat jij met die leiders moet zitten praten. En een van de dingen die goed geregeld moet worden, is de verkiezing van de voorzitter en de ondervoorzitter van het parlement. Want zoals u weet is niet de regering het hoogste college van staat, maar de Nationale Assemblée. Dus dit soort zaken moeten goed geregeld worden. En dan ben ik van mening dat je dan die gesprekken zult krijgen. Ik zeg ook dat die samenleving kritisch is, omdat ze geen scenario's willen hebben. Ze willen geen zaken hebben waarvan ze denken van hey, dit willen we niet meer. We willen geen problemen meer. We willen af van die zorg, van die hibbies, van die fukas. We willen er vanaf. We willen ook een betere horizon hebben voor onze kinderen en voor onze kleinkinderen. Die zorg is er. En ik denk, die leiders, waaronder meneer Santoki heeft laten zien dat
dat absoluut recht overeind staat. En dat het puur gesprekken zijn die horen bij het formeren van die nieuwe regering. Dus ik ben van mening dat die samenleving alles kritisch moet blijven volgen. Maar dat het ook aan ons de taak is, of als onze taak, om die samenleving te informeren. Om die samenleving te leiden en ervoor te zorgen dat wij ze voorbereiden op alles dat komen zal. Want dat is wat ze nodig hebben. Ze hebben die waarheid nodig. Ze hebben die eerlijkheid nodig. Ze hebben een betere toekomst nodig. En dat is wat we ze moeten geven. Ja, wat we zien en we praten met de mensen in de gemeenschap. Wat men vreest is dat men misschien straks vanwege deze gesprekken alles wat men beloofd had aan het volk met de mantel der liefde zal bedekken. Ja, ik denk dat een van de vraagstukken is dat van corruptie. En men wil antwoorden hebben. En daarom moet je een sterk parlement hebben. Daarom moeten bepaalde parlementariërs niet uit het parlement. Ze moeten daar blijven. Omdat ze moeten gaan vechten voor het corruptievraagstuk. Het vraagstuk moet opgelost worden. Er zijn zaken die zijn blijven liggen, die niet zijn onderzocht. En we moeten dat laten onderzoeken. Maar meer nog moeten we een watchdog zijn voor de komende regering. Want het moet duidelijk zijn dat niet omdat regering Bouterse bepaalde zaken heeft toegelaten, dat de komende regering denkt op basis daarvan mogen we verder gaan. Absoluut niet. Absoluut niet. Corruptie is een wortel van kwaad, van achteruitgang, van vernietiging. En we moeten dat niet meer hebben. Alles dat door regering Bouterse een beetje anders is bekeken en het is ergens weggestopt alsof dat zijn oneerlooking. Moeten we uit die kast halen. We moeten ervoor zorgen dat we het laten onderzoeken en we moeten het niet meer laten gebeuren. En daarom zal de komende regering moeten bewijzen dat op geen enkele manier corruptie wordt gevoed. We moeten het niet meer hebben. We hebben te veel regeringen gehad die een beetje hebben gestolen. Anderen hebben machtig veel gestolen. En bij allemaal doen we zo. We moeten stoppen daarmee. Je verdient goed. Je hebt alles met je mee. En ook al gaan we moeten inleveren, dan nog ga je niet achteruit gaan in je salaris. Dan nog ga je niet achteruit gaan in je privileges. Dus ik zeg, wij moeten als team, dat is het de president, de vicepresident, de raad van ministers en het parlement, het goede voorbeeld geven de komende 5 jaar. En daarom zullen wij die watchdog vervullen vanuit het parlement. En geen grappen maken. Corruptie is een verleden vraagstuk en het mag niet meer voorkomen. En alles dat gebeurd is ten nadele van het volk moet onderzocht worden. Het volk moet, de samenleving moet antwoord krijgen. En wanneer ze die antwoorden hebben gehad, dan weten ze ook van dit is het en dat is het ook. Dit is wat we terugvorderen en die mensen worden opgesloten om die en die redenen. Die en die mensen die worden niet opgesloten, maar om die en die redenen. Alles moet die samenleving als antwoord krijgen. Ze verdienen het en daarom zijn ze ook gaan stemmen op 25 mei voor een change, voor een verbetering, voor een verandering. Ze hebben niet gestemd voor dezelfde zaken en voor verslechtering en zelf de corruptieve manier verder gaan. Daarvoor hebben ze niet gestemd en we moeten dus dat ook niet geven als ze zijn een antwoord. Dat moeten we niet doen. Ja, mevrouw Etnel, u gaf daar net het belang aan van een goed functionerende en toch wel een sterke parlement. Maar is het ook niet in één adem gelijk te noemen dat we ook voor wat de ministers aangaan, ook hele sterke ministers krijgen in het nieuwe kabinet? Absoluut, absoluut. Die taferelen die zich hebben afgespeeld bij regering Bouterse 1 en 2. Dat we ministers hebben gehad die een jaar zitten en daarna met ontslag gaan. Dat moeten we niet meer hebben.
We moeten ministers hebben die voor 5 jaar aanzitten. En ja, je weet nooit wat er kan gebeuren. Maar het hoort niet zo in dat we tafereelen krijgen. Dat we, omdat we aan cities maar komen, dan gaat die een jaar blijven. Dan komt die in de plaats. Die dingen moeten we niet hebben. Dus alle partijen die de regering vormen, die moeten ervoor zorgen dat ze sterke figuren zetten. Mensen die capabel zijn. Mensen die weten dat ze daar zitten voor land en volk en niet voor zichzelf. Mensen die beseffen, en nu zeggen mensen Surinamers, maar we gebruiken het woord Surinamers, die beseffen, weten en het helemaal in hun aard hebben dat elke offer die ze brengen, dat ze dat doen voor de Surinamers, niet voor zichzelf. We willen geen egoïsten hebben, we willen geen zelfzuchtige mensen hebben. Uno wanisma, sawa aptivinga in anyanyang in abigipatu, uno wande santati. Echt waar. En van hieruit doe ik een beroep op die politieke partijen. Zorgen jullie ervoor dat jullie sterke Surinamers kiezen. Laat het niet zo zijn dat ze mij beginnen, dit doet dat doet zo, dat voeren. Want we hebben nu een andere samenleving. We hebben niet meer een samenleving die gaat zitten kijken. Oké, weet je, tap de ei. De Surinamer is wakker. En we gaan nu richting 50 jaar onafhankelijkheid van Suriname. Over een paar jaren zijn we 50 jaar onafhankelijk. En dat geeft al aan dat de Surinamer wakker wordt. De Surinamer is niet meer de Surinamer die zegt abong usaluku. Nee, de opodemofon. En daar ben ik super blij om. En dat is waarvoor wij als politieke partijen moeten waken. We moeten ervoor zorgen dat die samenleving niets te zeggen heeft over die heeft dat gedaan, dat heeft dat gedaan. Wanneer ze kijken naar ons team, 12 augustus of anytime en een van die dagen of weet ik veel wanneer in augustus, maar in ieder geval in augustus, wanneer het zover is, dat ze zeggen van hey, mi atis dong, mi breedie, het ziet er goed uit. Ze gaan hard werken voor ons. Dat is wat ik wil en daar kijk ik naar uit. Mevrouw Ednel, iets dat nu ook heel hard speelt bij die gemeenschap. En dat kunnen we misschien herleiden uit de woorden van het COVID-management team en de leidinggevenden van het ministerie van Onderwijs. Dat voor wat betreft onderwijs dit jaar het misschien zo afgesloten zal worden. Maar dat betekent, het komt niet op het bord van de nieuwe regering. Is het ook een vraagstuk dat u bezighoudt en begint u samen met de NPS-leiding al te denken naar oplossingsmodellen? Absoluut. Er is een werkgroep binnen het JAPIN. JAPIN is onze denktank, werkgroep onderwijs. Die heeft al een aantal oplossingsmodellen. Een aantal zaken die ze op papier hebben als er zijn mogelijke oplossingen voor het komend schooljaar. Laat mij er dit van zeggen. Er zijn bepaalde zaken die zo hoeft het niet te gebeuren. Als ik kijk naar de 6e klassers bijvoorbeeld, dan ben ik van mening dat alles beter kan worden aangepakt. De studenten konden gewoon naar school zijn gegaan, omdat het in bepaalde gevallen gaat om 1 6e klas op een school of 2 6e klassers op een school. Dus dat soort zaken konden we hebben aangepakt om ervoor te zorgen dat die kinderen normaal de lessen konden volgen in kleinere groepen en natuurlijk dat ze klaargestoomd werden voor de toets. Wat belangrijk is, en daarvoor moet het ministerie van Onderwijs voor augustus wel een oplossing presenteren. En dat is dat die 6e klassers wel een of andere toets of wat moeten maken voor de toelating. Dat ze kunnen slagen. En ook alle examenklasses, ook die van LBO, die van het MULO. Er moet een oplossing komen, want niemand wil dat zijn kind de 6e klas over moet doen. En niemand wil ook dat zijn kind geen enkele klas over moet doen. Toch? Dus er moet duidelijkheid komen met betrekking tot het vraagstuk.
Natuurlijk zal voor het schooljaar 2020-2021 een totale andere aanpak zijn. Er wordt nu al gesproken en nagedacht om ervoor te zorgen dat die scholen langer open blijven. Omdat wat we niet hebben gehad, is dat er geen lokalen zijn bijgebouwd de afgelopen maanden. Vanaf dat heel COVID gebeuren, is er heel weinig gedaan op de scholen zelf. Qua een preventieve aanpak om ervoor te zorgen dat we de leerlingen beschermen. Weet je, dus het plaatsen van extra kranen en het bijbouwen van lokalen, dat is er niet. En het zal niet een makkelijk werk zijn om dat in september te doen. Omdat je praat over een landelijke aanpak. Dus, en het geld is niet voor het oprapen. Dus je zal een hele andere aanpak moeten hebben voor het schooljaar 2020-2021. Omdat we weten, als we kijken naar onze buurlanden, Guyana, Frans-Guyana en Brazilië, dan weten we dat het coronavirus niet iets is dat zo opgelost zal worden. Ja, er zijn zaken waarbij we zien dat met betrekking tot Brazilië we bijvoorbeeld niet het ergste nog hebben meegemaakt. Er komen steeds meer COVID-19 gevallen bij. En dat is voor ons als land ook een teken dat wij ons beleid moeten aanpassen. En natuurlijk ook wat betreft onze scholen. Dus het zal totaal anders aangepakt moeten worden. En natuurlijk pleit ik ervoor dat in de grote vakantie, al is het via Zoom, dat de leerkrachten landelijk een training krijgen. Hoe ze met die liefde en die warmte die ze aan de kinderen willen geven, hoe ze daarmee moeten omgaan. Omdat we weten dat hoe goed ze het ook menen, zaken zoals brassa's geven, bosjes geven, gaat niet kunnen. We gaan moeten letten op onze kinderen en ook op uw gezondheid zelf als leerkracht. Dus die leerkrachten moeten daarmee getraind worden. Ze moeten ook getraind worden hoe ze met die kinderen om moeten gaan. Er gaat ook een bepaalde shift moeten komen van leerkrachten. En als ik zeg dat de openingstijden verruimd worden, dan denk ik dat we niet meer van 8 tot 1 lessen gaan volgen, maar ietsje langer. Het ietsje langer, dat moet duidelijk worden, want dat moet het sowieso. En dan gaan we die leerkrachten moeten indelen. En natuurlijk moet je vanaf augustus, wanneer die nieuwe regering komt, moet je die leerkrachten voorbereiden. Je moet ze geen dingen opleggen, is iets wat ik vraag aan de komende richting. We moeten die leerkrachten geen dingen gaan opleggen. We moeten met ze meewerken. Laten ze hun ideeën, hun manier van denken, laten ze dat ook geven. We hebben clustergroepen. Er zijn systemen hoe je dat kan doen. Laten we ze gebruiken. Of laten we ze ook toepassen. Dus belangrijk is dat als het gaat om ons onderwijs, dat we dat goed moeten gaan regelen. En waar ik ook naar uitkijk is inschrijvingen. Want we weten, we leven nu in juni. Juli, eigenlijk nu al moeten die inschrijvingen plaatsvinden van de kleuters. We weten dat, die kleuters moeten nu al beginnen. Juli is te laat. Ja. Toch? Dus de vraag is, hoe gaan we dat aanpakken? Verder zitten we ook met sowieso de inschrijvingen van degenen die geslaagd zijn. Hoe gaat dat geschieden? Gaan we het in september doen? Wat gaat er gebeuren? En ik zie dat deze... En ik neem aan, hoogte van de inschrijfgelden zouden nu al bekend moeten zijn. Absoluut, dat hoor ik ook niet. Dus daarom wil ik net in gaan. Ik weet niet hoeveel die kinderen moeten betalen. Wat gaat het worden? Want we horen niks op dat vraagstuk. En met betrekking tot dat vraagstuk horen we niets. Dus ik zeg, de regering die komt na augustus heeft niet een beetje werk. Niet veel werk. Heeft abnormaal veel werk als het gaat om onderwijs. En daarom moeten we een sterke minister hebben van onderwijs. En niet alleen een sterke minister, maar ook een sterk team die samen met die minister het werk gaat doen. Want die persoon gaat het niet alleen kunnen doen.
Dus we moeten een sterk team hebben die gaat trekken landelijk aan het werk van onderwijs. Want niet alleen in Paramaribo hebben we problemen, in alle districten, niet allemaal zeggen problemen, laat me zeggen vraagstukken die we moeten oplossen. En we moeten die vraagstukken oplossen, we moeten ze benaderen, hoezeer ze ook zijn onbenaderd en voor jou een betere oplossing.